Ik geef van bed aan, ik maak ze mijn bed op. Ik maak ze mijn niet kleren. Ik neem wat ze printen met was tegen ballen. En dan zet ik koffie. En dan denk ik, nou, het is dan joggenen. Ik heb me voort. Dan ben ik bij de huisjongen. En ik zit er eerst op een plaats. En de vrouw, die hier een meleurende heup. En die zei, Hendrik, jongen, ik moet je waaien. Ik kan het met fietsen. Dat houdt op. Nou, ze zei dan, ja, dan was maar zeker nog toch een huisje krijgen van me. En hoe lang is dat, Lien? Dat veld wat ik geleden. En dat hebben we met plezier een jaar gewennen, maar toen overleed ze plotseling. Door een hartstilstand. Ja, dat weer klap van me. Toen stond ik helemaal alleenig. Nou, de jongelui wind krijgt op een plaats. En ik stond alleenig. Nou, toen heb ik stond te janken. Ik wil alleen, want dan viel ze helemaal alleenig. Kijk eens. Wat te droog. Ja. We stonden de handjes even loslaten, Kees. Zo geef voor je, hè. Dat vind je wel een letter. Ik dacht, je kent het net geloof ik van je gek man. Alleen in het huis. Ik dacht bij mezelf, verdomme de tijd, ik heb je nog een stukje loon. Ik dacht, nou zo'n blokhutje krijgen, dan een simmerhuisje. Ja, toen stond het voor welkoop, toen stond een simmerhuisje te koop. Nou, dan heb ik het huis gekocht. En een kameraad van mijn zoon, die had het even heel gezet. Nou, ik zei, nou vind ik me gelukkig. Nou, smakelijk bakje. Ja. Maar ben je oude beurjonkjes van elkaar? Ja. Ja, we worden getogen. Ik ben 3 jaar door weer kwam. Ik ben nu 80 door bij zo'n andere borderlijk jongens. Ja. En wat doe je weer de hele dag? Nou, we hebben het wat over vroeger en ik verzwijg het in handjes. Nou ben ik misschien, ik word gebrekkig. Ja. Nou Kees, kijk van die dwaan. Nou ja, zeg dat even dwaan, dat even dwaan. Ja, zeker. Nou, ik kan wel even missen. Ik moet die handen even voor, ik moet de schip even voor. Zo zeg maar, ja, je zijn maatje Maar ja, wat van. het is voor mij een gezellige plek hier. Ja. Maar hij is jouw boerenfeind. Ja, zeg je het wel Ja, maar dat mag ik net zeggen. Nee. Dat is mijn looie, hè. Ja. Chip. Chip, chip, chip. Chip, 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 chip. Zul je hem hier nog zo zitten, denk je? Nou, ik hoop nog heel kort. Het is zo'n spul. Het Ik ben hard op de van Eken. Ja, En ik zeker. steek maar hier poortel in de wal. Ik denk dat we in dat redde held zitten hier. Maar nu maak ik dat gedaveerd. Ja jongen, wat Nou. vergeet niet. En dan hoop ik dat ik in het beloofde loon kom. Ja, jongen, ja, dat is al weer aan wat zien. Dat leven. Ja. Maar we hopen het zo lang mogelijk vol te houden. Weet je wat we vandaag gaan doen? Ja, bramenjam maken. Oh, lekker! En weet je wat ik daarvoor gekregen heb? Een hele mooie kist. Dat zie je allemaal. We zijn vandaag bramenjam aan het maken. We hebben een leskist geleend van de Kliester. Dat is een natuur- en milieueducatiecentrum in Damwoude. En daar staat alles in hoe je bramenjam moet maken. Eerst gaan we de bramen plukken. Rennen! Heb ik die bovenste? Nou gaan we de traan bij je wasje.
weten mensen weer niet meer hoe jam maken wordt? Nou, denk het niet. Want de meeste jam koop je gewoon in de winkel, in een potje. Dus vandaag gaan we het echt zelf maken. Nou, je wegen. Pak ze maar uit het emmertje en stop er maar in. Kijk eens. Staat het wijzertje al op de 5? Kijk, daar gaat hij. Hopla. Nou, gaan we koken. Goed zo. Druk het knopje maar aan. Doe maar. Roept het lekker, dames? Ja. En het smaakt ook lekker, denk ik. De jam is klaar. Ja. En wordt het lekkere jam? Ik denk het wel. Ik heb het nog niet geproefd. Ik hoop het dat het lekker wordt. Nou, gaan we Brabham 7. Wauw, een beetje zwart. Ja, het is echt een beetje zwart. Heel donker is het geworden, hè? Daar gaat hij, hoor. Hoor je dat? Ja. En wat doen we nu? De pitjes eruit halen. Ja. En nou gaan we...